Een kwart van de ondernemers in Noord-Nederland verwacht het dit kwartaal minder omzet te draaien. Met name de detailhandel is pessimistisch. Dat blijkt uit nieuwe cijfers voor de noordelijke economie. Zo'n 15% van de ondernemers verwacht het dat zijn omzet omheen gaat. Bouwbedrijven lijken weer wat positiever te worden. De 12 muzikanten van het wijlorkest De Zwalkers binnen van de moon in de tour van de Vituskerk in Blauwhoersklom. Ze joegen daar een muzikale uittraap van de 140ste Blauwhuister merken en zetten een eerste wereldrecord kerkentoeblazen op haar namen. Bij een drugsactie van de politie in de Stellingwerven binnen in maisvelden in Wasquemar en in achtertuinen in Houlerwiek en Makkinga met elkaar 100 himplanten vonden. Een vrouw uit Houlerwiek is tot de politie aangehouden. 1 op de 4 jongeren onder de 16 kan in de gemeente West-Stellingwerf nog aan alcohol komen. In 2012 kon nog 70% van de jongeren een drankkeepje. Dat blijkt uit controles van het bureau Horeca Bijzondere Wetten bij slieterijen en supermarkten. Na een warme dag zakt het kwikjoen stadig aan naar een graad of 16. Monodij zinnen en temperaturen om de 23 graden heen. Dus die het morgen een eerste wien die het zwaar voor verkoeling.